Vogelopvangcentrum De Vogelpits in Moddergat opende te dwarren voor het publiek. De dijs die onder oren in het teken van waarom Sjen op een rieke skiertnis. Dus dit is het begin. Dit is een maquette van wat de bouw Wurrelshoek. Een prachtig mooi gebouw hebben we toen in die tijd gekregen. Haast 50 jaar geleden begon de Vogelpits in eerste Messiel. Op de strand leiden duizenden zeekoeten onder de olie deer te gingen. Zeker Visser koe het net onder Sjen. Dan had hij helemaal loop maken, want hier op de televisie jongen dat ze die olieslachtoffers die kwamen op het strand en dan waren ze gewoon deersketten. Want ja, wat moesten je maar die smarige vogels. En toen zei hij, dat is door mensen gaan dienen, die moeten het echt weer oplossen kennen. En zo de is dat begon te groeien. Het skimheidje van vogels dwarren oren en gebeurde met de handen. Onder in de jaren 90 een wasmachine kwam. We gaan eerst heel lekker bij tafel zitten te laatst. Ik had een mail gekregen uit Frankrijk. En dat een man hier daar een vogelwasmachine uitvond. Nou, we gaan zo laken, hemeltje fantasie. De was gaat in een wasmachine en dat draait al je heen weer. Maar je hebt er geen voorstelling van. Maar het is geweldig. Het is gewoon een geweldig ding. Op dit stuit zitten er zo'n 200 vogels in de opvang. Opvallend is een van de patiënten die het ontroffen is op het strand van Ameland. Een Jan van Gent. Hij wat een waas op die ene eigen, dat kan van onder voeding komen. Als het goed is na een aantal dagen dat de goede voeding krijgt en vitamine, dan moet het opknappen. En dat gebeurt. En dan wachten we dus al te zijn volledige zicht weer waarom krijgt. En dat had er nodig om diepte te zien om zijn visken te vangen te kunnen. Maar het liep het goed. Ja, liep het goed. En dan worden we vrij lid. Dan litten we hem weer vrij, ja, zeker weten. Ja.